Maastrichtse skihut. Hey, bij de skihut vanavond. Nadat we succesvolle edities op Kaarberg, Maalberg en Mariaberg gehad hebben. We hebben ons hier voorplein gezet. We gaan de berg af. We hebben instapmomenten, dat kunt je zien. We hebben een pizzapunt. We hebben de lokale skier en de alpine skier. En we gaan nog even binnen laten. Jongens, we hebben een VIP-reporter. We hebben een VIP-reporter. Ga eens even naar daar, even klaarmaken. Kom even met naar binnen. Ja, kom even met naar binnen. Kom eens even met naar binnen. Je mag even naar binnen lopen als je wilt. Dan gaan we nu even in de Maastrichtse skihut. En aan. Kijk wat bonnen. Even een bandje, hè, jong. Voor die, hè. Dit bandje kan de hele avond komen, als je wilt. Alsjeblieft. Helemaal voor die. Hele avond gratis binnen. Amuseer ik, hè. En ook gratis bier. Gratis bier. Henk er vanaf. Maar dat kan er niet, dat kan niet gebeuren.